De rechtszekerheid van uitzendkrachten moet goed worden geregeld. Zij mogen niet meer worden uitgebuit. Dit gaf Robbie Berendstein, voorzitter van de Raad van Vakcentrales in Suriname, RAVACSUUR, gisteren aan op de feestvergadering van de progressieve werknemersorganisatie PWO. Volgens Berendstein ziet RAVACSUUR graag dat de wet ter beschikkingstelling arbeidskrachten door intermediairs zo snel als mogelijk door de Nationale Assemblée wordt aangenomen. Volgens hem werken uitzendkrachten jarenlang zonder dat zij in vaste dienst worden genomen. Dit is al verkeerd, geeft Berendstein aan. Het is tijdelijk. Het is wanneer een bedrijf voor een korte periode wat extra werknemers nodig heeft en daarvoor is uitzendwerk. Ja? Daarvoor is uitzendwerk. Voor een korte periode. Wat we hebben gehad in het recente verleden en tot nu toe nog, omdat uitzendwerk niet bij wet geregeld is nog, is dus dat de naam uitzendbureau is eigenlijk gebruikt voor werk welke niet valt onder uitzendwerk. Ja, voor werk waarbij vaste functies moeten worden ingevuld. Ja, en dat is geen uitzendwerk. Deze wet regelt dat nader. Berendstein geeft verder aan dat de uitzendbureaus die als intermediair fungeren rijker worden ten koste van de werknemer. Dat moet nu ophouden, zegt Berendstein. Mensen zijn al jaren uitgebuit. We worden al jaren geconfronteerd met uitbuiting van medewerkers, van werknemers, door contractors, door uitzendbureaus. Dus een beetje uitbuiting bestaat niet. Je wordt uitgebuit of niet. En daarom zeggen we, over dat stuk sluiten we geen compromissen. Ja. Dat is voor ons van enorm belang. Want al die heisa die er wordt gemaakt, uiteindelijk gaat het om de belangen van een aantal uitzendbureau-eigenaren die wat moeten gaan inleveren nu. Maar wat gaan ze inleveren? Ze leveren het in. En het komt ten goede aan die werknemers die nu iets meer gaan verdienen. Dus een stukje herverdeling, een stukje regulering op het stuk van loon, op het stuk van beloning. Zoals we ook in de tijd hebben gehad, het minimumloon is een bepaald standaard in onze beloningsstructuur die bij wet is vastgelegd. En dat beoogt ook deze wet. RAVACSUUR-voorzitter Robbie Berendstein. Hij sprak gisteren op de feestvergadering van de PWO, die haar 69-jarig bestaan heeft gevierd.